Ik ben te horen. En dan al achter het wargel. Ja. Hoe is dat zo kamer? Ik zie het eerst op keyboardles, mijn voeten wie toen te kwaad. Ik boer eigenlijk al op orgel, mijn voeten wie toen te kwaad. Maar ja, nou goed. Wat vies er zo mooi aan het wargel? Ja, nou, het heeft een mooie grut op zich. Ja, is dat die? En ook eerst ik volle gloedmeis, ja, dat vind ik ook mooi. Als je dikke nou bijvoorbeeld, wat je hem krijgt jaren, dat gebruik ik dus morgen in het circuit zijn, dan kun je bijvoorbeeld nog een peer erbij van. En dan klinkt het weer wat anders. Maar ja, zo kun je zo je mogelijkheden met de gloeden. Want morgen is voor het eerst spelen in de kerken? Ja, morgen ook voor het eerst spelen hier, ja. Voor publiek? Ja. En is dat spannend? Nee, volgens mij. Ja? Maar Jet, iedereen was toch spelers? Ja, weet ik eigenlijk wat iedereen zingt. Waar ik muziek van krijg, Harry Maring, die koe dus meestal uit Halm en die wie hier nog een orgel. En ja, die moest eigenlijk een foto, dus hij ik hem kregen. Zo. Ja, zo ben ik eigenlijk aan het orgel kwam. Ja. Maar en ouders voelen meteen een leuk idee, een wargel in huis? Ja, ik geloof het wel. Toen dacht ik van jeetje, nou ja, in de keer van jou bij jou, hoe wordt het dan? Maar goed, het is toch geslagen en dat is echt hartstikke leuk. He? Want dan is het echt oefenen natuurlijk echt op een orgel. Best echt wat mij de waan kist. En dat is dan net heel vervelend dat hij aan het oefenen is, zeg maar in de kamer? Ja, zijn zusje die helemaal nog wel zei, maar nee, hier kan ik inpluggen mijn koptelefoon. Dus wie zei ik wel eens, als het echt lekker oefening was, dan even een koptelefoon op David, want dan kan je lekker even wat voelen. Is dit nou die enige hobby? Nee, ik ga nog meer hobby's. Oh, wat dan? Trein en bus. Ja, trein. Openbaar vervoer. Ga ik een jaar een YouTube-kanaal doen. Oh ja? Het heet Iske Trein. Beste kijkers, welkom bij mijn eerste vlog. In deze vlog gaan we met de nachttrein van Groningen naar Schiphol. Veel kijkplezier. Ja, hier reist tot heel lang heen in mijn trein. En hier is ik, vanaf zijn halfde mocht ik alleen nogal. Maar hij weet gewoon elk station hier niet lang te vinden. En hij komt er altijd wel tussen. Zo, dat weet we. En als het de groep is, wat is dan worden? Planoloog. En wat is dat dan? Die van alles plant of zo. Stel, bijvoorbeeld had ik maar een nijbouwweek. Maar een nijbouwweek haaf zo. En dan een masterplan hoe die wegen komen en zo. Ik teken ik ooit zelf maken kaarten. Oh? Maak je eens zien? Ja. Maar dit tekent al jullie te hollen? Ja. Ja? En dit ben al wat oudere tekening. Ja. Ik maak het zo squalen, gewoon onder de les ik naaien. Oh? Ja. Ja, ik verveel me meestal in de les. Ik begin Ja? gewoon te tekenen. En wat vindt de master ervan dan? Oh, die shot meestal net. Maar ze vindt het meestal wel mooi. Als ze het shot is het wel mooi. Nou, shot iemand in mijn klas die dus zet, dus zag ik maar moest ik van hem zetten doen. Ik leed dus klasgenoten. Had ik de plaknaam verzinnen. En je bent in Gautum, wordt in Tegem op de Klam. Hey, maar ik mis nou nog wel een leuk dwarpje. Wat dan? Hakken maar. Ja, ik? Heerdwarp, zeg ik nog net. Heerdorp? Nee, die moet nog komen. Je kan wel in. Heerdorp. Hooidorp. Ja, heer, ja. Het Fries is dat heer, is ook mooi. Ja, maar dit is al in Nederland. Oh ja. Het is wel een bijzonder mansje, of net? Ja, hij is zeer veelzijdig. Hij is echt een wereldontdekker. Ja, Hooidorp.